Velen van ons kennen leguanen omdat ze alom vertegenwoordigd zijn in de bossen, maar ook in onze tuinen. Het zijn vrij onschuldige dieren die af en toe een blaadje eten van de planten. Sommige mensen ondervinden wat last als hun plantjes worden opgegeten, maar in de meeste gevallen zijn ze niemand tot last. Gelukkig genieten de meeste mensen van deze dieren, want ze sieren vele tuinen met hun prachtige kleuren. Onze samenleving kent helaas ook een donkere zijde. Ondanks de Dierenwelzijnwet is het haast een normaal gezicht in Suriname om levende dieren langs de weg te zien in de meest wrede situaties. Schildpadden en leguanen die als worsten zijn vastgebonden, tentoongesteld in de felle zon, spannen veelal de kroon van deze wreedheden. Ook vogels en apen zien wij gepropt in veel te kleine kooien, zonder water of in de zon, of levende krabben hangende aan hun pootjes in de felle zon. Allemaal dierenmishandeling. In 2017 heeft het parlement in Suriname met veel gejuich een dierenwelzijnwet aangenomen die het leed van dieren, veroorzaakt door de mens, aan banden moet leggen. Deze leguanen gekocht. De dieren lagen in de zon op een zwarte zadel van een bromfiets. Pure dierenmishandeling. De manier hoe ze zijn vastgekneveld. De pootjes zijn gewoon kapot. Kijk, gewoon gebroken. Ja. Helaas zien wij in de praktijk dat wetsdienaren geen ene vinger uitsteken om dit leed aan te pakken of te bestraffen. Jachtopzieners, politie en alle aanverwante diensten hebben de plicht en het recht om in te grijpen, maar doen in de praktijk niks. Uiteraard moeten wij als burgers ook de hand in eigen boezem steken als wij dit leed zien, maar voor de goede vrede onze mond houden. Durf jij het niet aan? Doe dan aangifte bij het dichtstbijzijnde politiepost en dan maar hopen dat er wordt opgetreden. Onlangs hebben wij bij een jager en handelaar 9 leguanen vrijgekocht die strak gekneveld aan de tenen, deels op een bromfietszadel lagen en deels aan het stuur hingen in de felle zon zonder enige beschutting en zonder water. Ja, het jachtseizoen voor de leguanen blijkt te zijn aangebroken, maar het wil natuurlijk niet zeggen dat de dieren geen recht in hebben, ook al zijn ze voor de consumptie bestemd. Volgens artikel 5 van de Dierenwelzijnwet is het ten strengste verboden om dieren onnodig leed aan te doen en knevelen in de felle zon zonder water is veel meer dan dat. Tevens wijzen wij erop dat ook de jachtwet hierbij was overschreden, want per jachttrip mogen 5 leguanen worden gevangen of geschoten. Elk vervoer of het bezit hebben van meer dan 5 leguanen is een overtreding van de jachtwet, zoals de jachtkalender het ook aangeeft. Hierbij roepen wij de instanties en diensten op die erop moeten toezien dat onze dierenwelzijnwetten worden nageleefd en dat zij hun werk doen waarvoor zij het uniform dragen om dit onnodig dierenleed te beëindigen. Ook de jagers en de handelaren vragen wij om respect voor het dierenleven te tonen en onnodig dierenleed te vermijden. Deze boodschap werd gebracht door het bestuur van de Stichting Probios.